Meneer, met een mooi bosje bloemen op de achterop. Ja. Waarvoor zijn die? Die zijn gewoon voor onszelf, voor de kampeertafel. Want u kampeert hier? Ja, in het Veerse Gat van de Staatsbosbeheer. En u bent even naar Vrouwenpolder geweest om even een boodschap te doen? Boodschap te doen, ja. Want dat is in de stad Veer is dat niet zo goed mogelijk. Nou, ik ben door het stadje gegaan en heb eigenlijk geen mogelijkheid gezien om een boodschap te doen. Wel een winkel in huishoudelijke artikelen geloof ik, maar niet om nu te zeggen van nou ik doe even voor de komende 2 dagen voor het ontbijt en zo boodschappen. De fietsen gaan altijd mee op vakantie? Ja, absoluut. Eigenlijk krijgt de auto ook vakantie als we er zijn. En u bent met uw vrouw en... 2 kinderen, ja. Ook fietsers? Ook allemaal fietsers, ja. Ja, de meisje heeft er been gebroken, dus daar moeten we eigenlijk nog een goede tandem of zo'n onderwaterfiets voor zien te vinden. Maar daar ga ik vanmiddag voor naar Middelburg om op zoek of we iets kunnen vinden. En hoe was dat zo gekomen dat ze de been gebroken hebben? Ja, ze hadden een kinderfeestje en ze deden die sprong en nou ja, het ging mis. Dat was wel even schrikken vlak voor de vakantie. Ja, dat was inderdaad bijna roet in het eten, maar nou, het komt allemaal goed. Volgens mij heeft u wel een heel aparte fiets bij u. Klopt dat? Ja, gewoon een elektrische fiets. Een elektrische fiets, want ja, dat is voor u heel normaal, maar niet iedereen fietst er nog op een baan. Nee, maar dat is gewoon... En sommigen hebben het in frame en wij hebben het hier tussenin zitten. De accu. Oh, dat zit achter de stang? Ja, dat is voor op de kerk en dan kunnen we hem eruit halen. Want dan is hij niet zo zwaar. Want hoe zwaar is zo'n fiets met accu? Vraag aan mijn man. Met accu is, kijk, met accu, ik denk voor 22, 23. En het is dus mogelijk door de constructie zoals op de fiets om eraf te halen? Ja, dan kan hem er zo afhalen. Kijk, dan kan ik ze eruit halen en dat scheelt 5 kilo. En gaat dat makkelijk dat eruit halen? Ja, dan kan ik ze pakken. Kijk, die slot, draai ik die terug. Dan pak je hem er zo uit. Ja, omdat er accu in zit, is het frame langer. Dus op een normale bagagedrager past hij niet eens op. Maar uit een normale bagagedrager mag je toch ook maar een bepaald gewicht op doen? Ja, dan mag je maar een bepaald gewicht. Ik geloof tot 40 of 50 kilo. Waarom heeft u gekozen voor elektrische fietsen? Omdat we ouder worden. Ja, ouder hè. En u wilt elkaar nog bij kunnen benen? En als je geen elektrische fiets hebt, hoeven we niet naar Zeeland te gaan, maar er is altijd wind. Ja, maar je kunt ook wind mee hebben. Ja, maar je moet er ook tegenin, hè? Nou gaan we er helemaal tegenin, hè? En dan helpt het wel dat u een elektrische fiets heeft? Ja, we hebben gewoon altijd een steuntje met in de deze rug. fiets, en dat is het voordeel van deze fiets. Als je fiets, komt wanneer ik een bult of een berg, maakt niet uit. Ja, ik hou het lichtknopje over, dan zit je echt op mijn rondfiets. Heeft u nog iets bijzonders met het fietsen in Zeeland? Ja. En we vinden het prachtig fietsen van helemaal langs de kust, zo nieuwe fietspaden. En hier kun je mooi helemaal langs de kust fietsen, hè? Ja. En we dus van Vlissingen zijn we dus helemaal langs de kust. En dan hier weer in. En dan gaan we weer door de polder terug. Op de elektrische fiets? Op de elektrische fiets. Wat was hij nou vergeten? Onze tas met handdoeken en de schepjes. Want die gaat nog even het strand op. Ja, heel eventjes. Maar er zit ook een ding in om hem mee te dragen. Dat is nogal zwaar namelijk. En waar komt u vandaan als vraag mag? Amsterdam. Amsterdam. Dus u zoekt de rust van Zeeland op? Ja, de rust en het strand. En dan gaat u, als u naar het strand gaat, dan gaat u op de fiets? Ja. Gewoon fietsen duurt de hele week en nou, maken we allemaal tochtjes. U zegt, u komt uit Amsterdam. Dan kan ik me voorstellen dat het vervoermiddel fiets erg makkelijk is. In Amsterdam, ja. Dus we zijn heel erg gewend op te fietsen. Ook met de kinderen. Merkt u dat de voorzieningen hier dan toch anders zijn dan in Amsterdam met het fietsen? Ja, want nou,
Het was bijvoorbeeld handig geweest een bakfiets te huren, maar dat is hier niet erg gebruikelijk. Met die twee. Dus je merkt dat het misschien hier iets minder gericht is op fietsen met kinderen. Deze uitzending is mede mogelijk gemaakt door de provincie Zeeland en het Europees Landbouwfonds voor Plattelandsontwikkeling.